kijk, dat bedoel ik dus. Schering en inslag op camping Pernis. Zo, kijk eens mevrouw van der Meer. De boodschappen. Hè, wie ben jij? Ik ben de thuishulp. Oh, de thuishulp. Ik denk al, er komt niemand helpen. Ik heb lekker gesjeld gehaald. Zet ik in de koelkast. Ja, dat is goed, kind. Plus geen shimmer, krijg ik het zuur. En prei? Zult u vanavond lekker prei eten? Ja, lekker hoor. Plus geen prei, maar geen konijn. Hoe laat komt mijn man thuis? Uw man is toch dood? Die is overleden. Waar zet ik de bloemkool? Is die dood? Dat hebben ze me helemaal niet verteld. Zal ik het in het kastje doen? Ja, doe maar onder in het kastje. Nou, ik heb dit allemaal even voorgeschoten. Dat is €38,40. Dus ik wil eigenlijk met u afrekenen. Ja. Mag ik uw portemonnee? Die hebben de Duitsers afgepakt in de oorlog. Ja, het was oorlog. En we moesten alles afgeven. Geld, sieraden, papieren. En ik had net een nieuwe fiets gekregen voor mijn verjaardag. Nou, die soldaat fietste er zo mee weg. Ik heb 3 weken gehuild. Gelukkig mocht ik snel op transport. Ja, ik heb veel meegemaakt hoor, over het algemeen. Mevrouw van der Meer, er zit geen geld in uw portemonnee. En ik wilde toch graag met u even direct afrekenen. Dus ik denk dat u even moet gaan pinnen bij de receptie. Weet u uw pincode nog? Ja, die weet mijn man. Oh, kijk eens. Er zit een briefje bij. Dat is vast uw pincode. Ja. Dat is 1984. Hoi. Zegt u maar even na. 1. Huh? Zegt u mij maar na. 1. 1. 9. 9. 8. 8. 4. Ja, amoula. Ik zeg tegen mijn man, je gaat niet heel de dag van die vieze stinksigaren zitten roken hoor. Dan zit iedereen in de walm en ik krijg het niet meer uit de gordijnen. Spanje is leuk als ik me niet hoef te vliegen. Nou, ik doe dat briefje in uw portemonnee. Dan gaan we naar de receptie toe en dan gaat u pinnen. Ja, gaat u maar met me mee. Hop op in die benen. Ja, kom. Waar gaan we naartoe? We gaan pinnen. Waar gaan we naartoe? Naar de receptie. Wat gaan we doen dan? De hele schepping is één daad van waanzin. Geef mij maar speklachjes met vettesje. Zo. Lekker weertje, hè? Heerlijk. Je bent zeker aan het wandelen. Ben jij gek? Ik moet pinnen van de zuster. €50. Mijn AOW in één keer. Als je je pas geeft, kunnen we je helpen. Nou, dat is aardig. Jongens die je helpen, daar kom je niet vaak meer tegen vandaag de dag. Wat was je code? Die weet mijn man, maar die is dood. Mevrouw, wat was die code? Nee? Snel alstublieft. Hé, hey, Hassan, rustig. Hoe is dat weer? Mevrouw, even goed nadenken, hè. Wat was je code? De zuster heeft een briefje meegegeven met de code erop. Ik moet €50 pinnen, want ik moet het terugbetalen van de boodschappen. Zo, heb ik even een helder moment, zeg. Hij doet het. €1200, €1200. €50, hè, jongens. Zo heb ik heel de maand droog brood. Mevrouw, het is gelukt. Hier heeft hij €50. Dat is aardig. Plus uw pinpas. Ja. En uw pincode. Nou, ik zeg lang leven Marokko. Kijk eens jongens, dan heb ik voor jullie nog een kleinigheidje. Voor de moeite allebei 50 cent, oh, hè? Hartelijk voor bedankt. Een ijsje. Zo. Oh, geen dank, wijfie. We helpen altijd. Fijn. Fijn. Ja, is goed, oké. Okay. Ja. Aardige jongens. Dat heb ik weer. Dit heb ik weer. Oh. Help! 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 Mevrouw van der Weertje. Bent u gevallen? Nee, ik heb zwemles. Ligt u er al lang? 3 weken, maar niemand kijkt naar me om. Oh, kom, laat me helpen. Ja,
Ik moet echt een hartig woordje met uw zoon praten, hoor. Ja. Hij moet beter voor u zorgen. Ben jij mijn zoon? Ik had toch een witte jongen? Nee, ik ben uw zoon. Freddy is uw zoon. Oh. En hij laat u veel te veel aan uw lot over. Ja. Kom mee. In Suriname doen wij het anders. Huh? Wij zorgen voor onze oudjes. Oh. We nemen ze in huis. Dat zijn onze normen en waarden. Mooi. Ja, maar hier in Holland stoppen ze in bejaardentehuizen. Ja. Waakvlam of avondrood. Mooie cultuur hebben jullie Hollanders. Kom op, vrouwtje. Nog een klein stukje. Ja? En jij bent al thuis. Hoi. Hoi. Ze was gevallen. Oh jee. Oh, wijfje, kom maar. Dan zet ik je weer achter het raam. Ja, wie ben jij? De thuishulp. Bedankt, hè. Graag gedaan. Mooie dame. Gaat het, meisje? Nou, niet echt. Anders doet mijn man het straks wel als hij thuis komt. Nou, dat denk ik niet, hoor. Hij komt zo van zijn werk. Uw man is dood, hè, mevrouw van der Meer? Wat? Is die dood? Dat hebben ze me helemaal niet verteld. Jawel, mevrouw van der Meer, dat zeg ik u iedere week, maar u vergeet het steeds. Is dat wat, zeg? Eindelijk los, mevrouw van der Meer. Als u dat nou even bij de toiletgroepen wil brengen. Wat is het? Uw fecaliën. Hè? Uw ontlasting. Hondenbelasting? Ik heb toch geen hond? Nee, uitwerpselen. Uw drollen stront. Oh, wat een hoop nog, hè? Ja, als u dat nou even leeg wil gooien, gooi ik er nieuwe chemicaliën in. Dan kunt u weer 3 weken vooruit. Tuurlijk, kind. Geef maar hier, hoor. Nee. Weggooien. U moet het weggooien bij de toiletgroepen. Oh. En dan gaat u het leeggooien, omspoelen en dan komt hij weer terug. Begrepen? Ik heb toch niet ruiken, hè? Nou, zo moeilijk is dat niet. En dan hou je hier. Tot zo. De heer Laden, wordt verzocht zich naar de receptie te begeven. Mee naar de... Hou je weg! Dan hebben we nou elkaar te kijken. Ja, ja. Zo. Zo. Jongens, laat mij er eens door. Gaat eens opzij met die handel. En rustig, hè, oude tuin met je looprek. Wij stonden hier al. De hele schepping is inderdaad van waanzin. Mijn man kan elk moment thuiskomen. Dan moet ik die emmer leeggegooid hebben. Anders zit ik in de stront. Kunnen jullie even helpen? Ik lekker zelf, uit blijk. Echt, hè? Jongens. Ik help wel even voor. Ja. Oh shit. Dat is aardig. Hé, hey, kijk wat je doet met tafel. Jongens, wacht even, neem het even op. Mijn man zal zo ook nog wel komen. Oh, wat zeg je, Marie? Dat mijn man zo komt. Ik zal even vragen waar die blijft. Weet jij hoe laat mijn man thuis komt? Uw man is dood, hè, mevrouw van der Meer? Wat? Is die dood? Dat hebben ze me helemaal niet verteld. Dat heb ik u verleden week ook gezegd, mevrouw van der Meer. Wat zegt ze? Dat die dood is. Is dat wat? Lang zal ik leven, hè, mevrouw van der Meer. Proost. Ja, zeg dat wel. Hoe is het met Freddy? Met wie? Freddy, je zoon. Hebt hij al een meisje? Ja, kind, zo leuk. Spontaan ding met van die pijpenkrullen. Leuk. Ja, maar ja, ik zie hem nooit meer uit het hartstikke druk. Oh. Ik moet schijten. Ik denk van die Ranja. Wat zegt ze? Dat ze zo blij is dat u er bent. Oh ja, maar daar ben je natuurlijk vriendinnen voor. Wie ben u nou?
ik ben Lena. Oude Lena van vroeger uit de Schepenstraat. Dat weet je toch zeker nog wel. Ja, Lena. Was jij niet die hoer? Wie bent u eigenlijk? Beertje, vriend van Freddy. Oh, een vriend. Ja, ik ken Freddy van kleine jongen af. Ja, toen droeg hij nog van die strakke korte broekjes. Toch leuk voor hem dat hij nou zo'n leuk meisje heeft. Heb niks met meisjes hoor, ik ben zijn vaste vriend. Mag ik even allemaal de aandacht? Mevrouw van der Meer. Mevrouw van der Meer, van harte gefeliciteerd met uw 84ste verjaardag. Het is nu tijd voor de onthulling van uw cadeau. Iedereen hier op de camping heeft geld ingezameld voor een cadeau voor u. Dus u mag met me meekomen. Het is echt fantastisch. Van uw zoon Freddy en van meneer Boshout. Ik vind het een fijn plan. Attentie! Attentie! Wil Marco van Basten het Nederlands elftal afhalen in de kantine? Het Nederlands elftal moet opgehaald worden in de kantine. Dank u. Zo, haalt die papieren maar vanaf. Oh. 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 Nou, nou. Oh. Oh. Mooi hoor. Wat is het? Het is een auto, een invalide auto. Kunt u lekker rijden? Auto, moet ik daar nou mee? Ik heb toch al een looprek? Nou kunt u veel verder weg, naar het strand of naar familie. Meneer Boshout legt het u even uit, toch meneer Boshout? Ja. Komt u maar, mevrouw van der Meer. Ik ga met eentje rijden. Hè? Wie ben jij dan? De holmaat van je zoon. Zo, mevrouw van der Meer. Dat noem ik nog eens strak inparkeren. Man, er is geen hol aan. Ik rij hem zo naar Overschie. Maar geef eerst maar een jonge borrel, want er was geen klote te zuipen op die zenuwenverjaardag. Mooi. Doe er nog maar één, want ik ben op weg naar het graf van mijn man. Nou, als dat gejanken wordt, dan weet ik het niet meer. Ik zeg, won voor de rood. Maar ik wil niet onbeleefd zijn, mevrouw van der Meer, maar je moet zo gaan rijden. Maar je kan niet zo achter het stuur. Ja, maar ik ga niet zo. Ik ga me eerst omkleden. De hele schepping is één daad van waanzin. Oranje boven, leven de koningin. Kijk, ik moet wel wat drinken, want anders dat durf ik niet in te voegen. Begrijp je wel? Nou. Ik zeg de laatste. En dan ga ik die krans leggen. Zou je dat wel doen? Want ik bedoel... Schiet op jouw dokus, want ik heb geen verlichting. Straks is het donker. Je bent een engel. Neem zelf ook wat. En ik zeg op de harige riet van Alexander. Mensen, daar kom ik. Allemaal op zee. Van der Meertje toch? Nou, ik voel het een gezellige verjaardag.
eens kijken, mevrouw Van der Meer. Wat wilt u eten vanavond? Wat u wilt eten vanavond? Zal ik boontjes halen? Ja, dat is goed. Maar geen boontjes, hè? Want mijn man lust geen boontjes. Nou, uw man eet niet mee, hè, mevrouw Van der Meer? Jawel, hij komt om 6 uur uit de fabriek. Uw man is dood, mevrouw Van der Meer. Wat? Is die dood? Dat hebben ze me helemaal niet verteld. Jawel, dat heb ik vorige week gezegd en die week daarvoor. Is dat wat? Ik denk ook al, hij heeft alsmaar hetzelfde overhemd aan. Kan hij nou niet eens een andere overhemd aantrekken? Boontjes, aardappels. Zal ik er een schnitzeltje bij doen? Ja, dat is goed. Doe maar een schnitzeltje. Dan ga ik even naar de kampwinkel toe. Zit u hier eventjes alleen thuis, oké? Ja, dat is goed, kind. Ik zit altijd alleen. Zo. Hallo. Waar zijn we dan? €50, hè? Was het? Dat weet ik niet. Mijn man regelt altijd het geld. Ja. Ja, je pooier, hè? Zou je bedoelen. Ja, maar hij is dood. Dat hoor ik ook net, hoor. Het is een harde wereld, lieverd. Nu doet mijn zoon het. Oh, een soort familiebedrijf. Ja, de hele camping runt hij, hè? Al jaren. Loopt goed, hoor. Ja, ik wist helemaal niet dat er hier een camping was met zo'n hele buurt eromheen. Ja, man. Loopt als een tierenlier, wil je niet weten. De zuster is bonen kopen. Maar ja, de hele schepping is een daad van waanzin, hè. Dus dit is in de plaats gekomen van de Keilerweg? Ja, dat weet ik niet. Heb je geen stratenboek? Zeg even over die €50. Als ik nou mijn schoenen uittrek... Ja, kind, doe maar lekker je schoen uit, hoor. Ik doe het liefst achterlangs. Ja, dat is prima. Wil je een schnitzeltje? Nou, laten we eerst even een beetje gewoon beginnen, hè? Kunnen we dadelijk misschien altijd nog de trucendoos opentrekken? Moeten de gordijntjes niet dicht? Ben jij gek? Dan zie ik toch niks? Lekker kinky. Zullen we het dan maar hier op deze eikentafel doen? Ja, vind ik prima. Maar wie ben jij eigenlijk? Nou, dat wou ik eigenlijk een beetje geheim houden, hè? Oh, pardon. Oh, sorry. Misschien even een gek praatje, maar dit is op de grote klasse, hoor. Hoe bedoelt u? Nou ja, gewoon Grieks, Romeins, Oud-Hollands. Ja, nee, dat stond er lekker. Zo, kijk eens, mevrouw Van der Meer, de boodschappen. Wie was die meneer? Iemand van een talencursus of zo? Ja, of een Duitse soldaat, denk ik. Ik wist niet dat u zoveel talen sprak. Oh, €50. Die zou zeker voor de boodschappen. Ja, hij zei stop die maar in je portemonneetje. Hé, mevrouw Van der Meer, uw jurk. Voel je niet meer doen, hoor. Oh. Ja. Goedemorgen. Zijn we hier bij mevrouw Van der Meer? Ja, dat klopt. Ja, jongens, is thuis. Kom maar. Mevrouw Van der Meer, namens de Postcode Loterij mogen wij u ongelooflijk feliciteren. Dat is mevrouw Van der Meer. Ik ben er thuis op. Oh, neem me niet kwalijk. Ze slaapt. Ja. Zou ik even wakker willen maken? Nou, liever niet. Het is net eindelijk even stil. Ja, maar ik heb een prijs. Ik kom een prijs uitreiken. Dus het zou maar beter zijn als het toch nu wakker gemaakt wordt. En moet dat nu? Ze komt op televisie.
Mevrouw van der Meer. Mevrouw van der Meer, wordt u eens wakker? Er is iemand van de televisie. Wie ben jij? Ik ben de Thuisop en deze meneer is van tv. Een hele goede morgen, mevrouw van der Meer. Ja, u heeft een lot ingestuurd bij de postcode loterij. En nou wil het geval dat op uw postcode een prijs is gevallen. En daarom mag ik u een prijs overhandigen, een cheque. Ter waarde van, we houden het spannend, daar komt ie. 50.000 euro. Jezus! Ja, wat zegt u daarvan? Ja, mooi hoor, hoe laat komt mijn man thuis? Uw man is dood, hè, mevrouw van der Meer? Wat? Is die dood? Dat hebben ze me helemaal niet verteld. Hé, wat vervelend. Is dat net gebeurd? Niet opletten. Ik zeg het er iedere week, maar ze vergeten het steeds. Mevrouw van der Meer, u heeft net heel veel geld gewonnen. Mooi hoor. En wie ben jij? Ik ben de cameraman. Ja. Filmer. En ik ben de presentator. En ik kom u net 50.000 euro brengen. Bent u niet blij? Ja, ik ben heel blij. Ik ben verschrikkelijk blij. Ja, ik ben blij hoor. Misschien wilt u ook nog wat zeggen tegen de mensen thuis. De hele schepping is één daad van waanzin. Geef mij maar speklapjes met vette jus. Ik zeg tegen mijn man, als de pianostemmen komt, ga je niet een hele flesje even zitten drinken hoor. Het hele toilet kan ik schoonmaken, de karrensporen zitten in het glazuur, Pessie's kleedje kon ik weggooien. En je gaat niet van die dikke sigaren zitten roken, de wallebank in de gordijnen. Ja, nou, in ieder geval, ongelooflijk gefeliciteerd ermee dan maar, hè? Jongens, afbreken, dit kunnen we niet gebruiken. Wilt u nog een kopje koffie? Nee, bedankt. We hebben gegeten en gedronken. Kom, jongens. Zit er verdomme een dement vijf en een half ton. Peter, hoe ga je? Mevrouw van der Meer, weet u al wat u met dit geld gaat doen? Oh, de klonje kopen. Een hele fles. Maken we hem samen soldaat. Weet u wat? Ik ga deze cheque aan uw zoon Freddy geven. Dan kan hij hem innen. Vindt u dat goed? Ik vind het een fijn plan. Zo, mevrouw van der Meer, hoeven we lekker niet te koken vanavond. Ja, mooi, hè? Hoe laat stijgen we op? Hé, we gaan niet vliegen. We gaan pannenkoeken eten. Oh, pannenkoeken, ja. Mijn man bakt ze altijd voor de kinderen met spek en stroop en spruiten. Dan komen we. Zo, kijk eens. Hey, het is smakelijk. Dank u wel. Mooi. Heb jij de paspoorten? Oh, zo, mevrouw van der Meer. Ik ga hem even buiten zetten. Ik moet nog even stofzuigen en de ramen zemen, boodschappen halen en een afwasje doen. Dus ik ben voorlopig nog wel even bezig. Mevrouw van der Meer? Mevrouw van der Meer? Mevrouw van der Meer? Ik zal u wel missen. Ja, moet het ook niet overdrijven, Beertje, hè? Ze was 84, slechte been. Zat er wel in dat ze één deze dagen het loodje zou leggen, natuurlijk. Ja, ze was wel heel erg lief. Ook eigenwijs, Beertje. Stront eigenwijs af en toe. We gaan ze een hele mooie begrafenis geven. Met een witte kist en heel veel rode rozen en vol auto's. Ho. Ze was zwaar onderverzekerd, hè? Zo'n hele stoet met allemaal toeters en bellen, dat kost een vermogen natuurlijk, hè? Nou, dus heeft het wel verdiend. Moeder hield van eenvoud. Ja, geen poeha, geen soesa, geen heisa, geen toestand. Bovendien hebben we financieel al een enorme tegenvaller gehad door jouw schuld met die containers. Ik zeg, we hebben achter nog wat planken voor de nieuwe zandbak. Als jij daar nou eens een mooie kist van timmert, hè? Lik je verf erover. Schrijf ik een mooie toespraak, dan zijn we er ook. Visite, een bakkie, plak je hotelcake erbij. Moet jij eens opletten hoe indrukwekkend dat wordt. Moet er nog wel de caravannetje leeghalen natuurlijk. Ken ik dan misschien nog wel 3 Turkse families in kwijt. 4, als ik ze een beetje economisch opstapel. Yeah.
Het is niet altijd makkelijk je moeder te moeten verliezen. Al was ze dement, ze was er toch maar. En het was een goed mens. Vaak. Ik zal een hele moeilijke tijd krijgen. Maar gelukkig heb ik Beertje om me er doorheen te slepen. Ja, Piet, Esmee! Lieve moeder, je ligt nu naast vader. Ik hoop dat jullie elkaar hierboven zullen tegenkomen. Vaarwel. Ja, en Buut Jasmin! Ja, we zijn hier iemand aan het begraven, hè? Ja, en Buut Ayaan, ik zie het aan je oren! Was het een mooie toespraak? Ja, dat was helemaal goed. Was ja? Dat was echt goed. Dit beeldje, doet het ook weg? Alles gaat weg, Beertje. Je gaat niks lopen bewaren. Ik zet het morgen allemaal bij het grofvuil. Hi, my name's Char. How are you? Ja, nou Wen. Ja, I talk to dead people. Oh. Do you have someone in your family who's an A initial? Or do you know, Nee, jij Beertje? Iemand met een A? Ik zou het niet weten. Nee. Or wait, an M or an M? Ja. Als je het hele alfabet gaat noemen, zit er altijd wel iemand tussen. Nou, wacht even. Een M? Marie. Marie? Ja. Marie? Yeah, Marie. I got goosebumps. Yeah, it's Marie. Well, she's my mother. She died. Yeah. We buried her today. No. Yes. No. I'm so sorry. Oh, no. Don't be. Well, wait a minute. But she has a message for you. Nou. Yeah. Ze is nog geen dag dood en hebben we al een boodschap. Beertje, what does she say? Is she with my father now? She's okay. She's okay? She wants you to know she's okay. That means she is in heaven? No. Zit ze in de hel? Ze zit toch niet in de hel? Oh, I'm a mensje. Staat ze al in brand? Is she on fire yet? Ik zal haar zo missen. Mevrouw van der Meertje was de liefste van de hele camping. Ja, ik ga haar ook heel erg missen. Ik had nooit gedacht dat ik het zo moeilijk zou hebben met afscheid nemen. Ja, ik moet ook helaas gaan. Campingpen is verlaten. Tja, ik heb niemand meer om voor te zorgen. Dus dat betekent dat ik je niet meer gezien heb. Ik ben bang van niet. She has a message for you. Not to worry, she's all right. Oh, she's all right. Yeah. But what happened? Well, did she die? It's really confusing. It's like, I don't understand this, but it's really, she's saying it was an unusual way of being buried. I don't know. I don't understand it exactly, but... Well, we had a very big funeral with alles erop en eraan, dus daar kan het niet aan leggen. Yeah? Yeah. You had a funeral. I had a speech. Yeah? What did you say? Well, a lot. Her whole character and everything around. Are you worried that you're gonna go to hell? Nou, breek het toch mijn vliezen, zeg. Ik ben denk ik in de kelder gevallen. Ik zie geen riet. Is dat wat? Kan iemand mij even helpen? Help! Help! Oh, mevrouw van der Meertje. Oh, mevrouw van der Meer, u leeft nog? Ja, kind, ik was helemaal vertrokken. Hoe laat komt mijn man thuis? Wat ben ik blij dat u niet dood bent. Maar nu ben je naar begraven. Is dat wat? Wie ben jij? Oh, u bent weer helemaal de oude. Wat heerlijk. Kom hier, wijfie. Is dat wat?
Ik zeg, en nou een oude Klara. Altijd. Only fools rush in, but I can. Don't worry, Bertha. I can see everything.